L'ONEM a organisé l'event BA4Gov et donc c'était une opportunité pour nous de présenter les projets qui nous tiennent à cœur, notamment IO4All et IC32. L'application IC32, c'est une application pour le chômage temporaire, donc ça remplace la carte de contrôle chômage temporaire papier. Ça permet à l'utilisateur de compléter sur son smartphone les jours de travail et de valider sa carte et de l'envoyer donc à l'organisme de paiement. Le défi par rapport à l'analyse était de pouvoir rencontrer les besoins de divers publics, notamment le public éloigné, les frontaliers aussi, et alors pouvoir pallier à une panne technique. Donc le défi pour l'application AC32, c'est qu'elle devait être obligatoire pour tout le monde à partir du 1er janvier 2025. Donc c'était la voie digitale à 100%. On a pu relever le défi. 200 000 travailleurs utilisent quotidiennement la carte de contrôle et donc c'est un gain de 200 000 papiers qu'on n'imprime plus et qu'on ne doit plus transiter via les différents organismes employeurs ONEM pour pouvoir assurer le paiement d'allocation. De toepassing Break at Work is eigenlijk voorzien om aanvragen loopbaanonderbreking te faciliteren voor de burgers, ook de werkgevers, en zorgt er ook voor dat de RVA dan die beslissing kan toekennen voor die aanvraag. Hetgeen dat belangrijk is voor de klanten, dus voor de mensen die loopbaanonderbreking bij ons gaan aanvragen, is dat we een volledig nieuwe toepassing voor dat publiek gaan klaarstomen, die veel beter nog tegemoet gaat komen aan hun wensen en ook wat ze verwachten in feite van de RVA-organisatie. Bij RVA vinden we kennisdeling heel belangrijk en het uitwisselen van ervaringen, niet alleen intern, maar ook met andere partijen en dus zeker met de collega's van de andere instellingen. In het bijzonder willen we de ervaring die we hebben opgedaan met het volledig digitaal aanbieden van de elektronische kaart voor tijdelijke werkloosheid delen met de collega's, omdat we daar echt wel voor een aantal grote uitdagingen stonden om dat verplicht digitaal aan te bieden. Voor RVA is dit eigenlijk het uitgelezen moment om onszelf ook eens tegen het licht te houden, om te zien waar dat anderen mee bezig zijn, om ook te tonen waar dat wij mee bezig zijn, waar dat we tegenaan lopen, om eventueel inspiratie op te doen, om op die manier beste praktijken te delen, om kennisuitwisseling te doen en vooral van elkaar te leren.